Welkom bij En wat gaan we vandaag bakken? Innerlijkheid. Pas. We zijn in Bakkerij de Gijst. Hier bakken we de lekkerste appeltaarten. Dus, en we maken ook monsjou, tiramisu, hartige taarten, koekjes. Dus dat kunnen mensen van buitenaf kunnen dat bestellen. Ik heb vandaag koek te maken. Hij al appels. En wie maakt eigenlijk leuk deeg? Dat snap ik niet. Oh, een probleem. Weet jij het, wie je de deeg moet maken? Ik? Ja? Nee, joh. Nee, ik bedoel, wie? Ja, Jan? Ik weet het niet wie de deeg moet maken. Ik weet het zelf ook niet. Jan, René en ikke. Ja? Ja. Dus je weet het wel. Ah. Ja, ze zien het ook echt als hun werk. En ze hebben altijd heel veel zin in hun werk om daar naartoe te gaan. En gaan met heel veel plezier erheen. Dus ja, het is echt een zinvolle dagbesteding. Eerst even de bodem even doen. Ik ga even het papier even eronder doen. Daar zetten. Even koud. Goed zo. Hey, Dingy. Hey. Goedemorgen. Komen jullie ook bakken? Ja hoor, hoop ik. Ik ben even café geweest. Kijken. Keurig. Ja. Yeah. Voor de film. Ja. Yeah. Oh, heel goed. Het is niet of nou. Dus ook zorgen dat het er mooi op staat, ja? Ja. Yeah. Want ik een de roomboter moet op de rol zetten. En de boterzaken moet ook op de rol zetten. En zo maak je het deeg. Bijna. Ja. En wat heb je allemaal nodig? Wat zo? Boter en meel. Ja, kijk, wat nog meer? Ik heb zie je wel even van lachen nu gewoon. Ja, dat denk ik ook, kijk. Oh, als ik merk, jij staat een keer, ik ga vragen. We gaan het zien. Ja. Ja. Nog wel een beetje warm, dus ik zou de doos nog even extra lekker. Ja. Nou had je natuurlijk ook gewoon bij de bakker kunnen kopen. Ja, had ik kunnen doen. En waarom heb je dat niet gedaan? Nou, omdat ik deze ten eerste veel lekkerder vind. En ik vind het gewoon hartstikke leuk voor, die, voor de mensen dat ze, ja, dat ze lekker wat te doen hebben. Is dat een bonen, inderdaad. Begeleid cliënten met het maken van appeltaart, maar ook met gewoon dingen die gebeuren onderling. Soms loopt een cliënt bijvoorbeeld zo eens de straat op en je denkt, nou, erachteraan. En bijvoorbeeld ook een vrouw in een rolstoel en die komt hier eigenlijk alleen maar op voor beleving. Dus die betrek je bij gesprekken. Ah, mooie mannen! Oh, nee, sorry. Nee, sorry, jij stoere bent... Stoere mannen, zei ik! Stoere mannen! En die... Die help je met snijden. Letterlijk gewoon de hand vasthouden en dan snijden. En intussen moet je wel in de gaten houden of alles wel, alle ingrediënten in de kom gaan. En of het deeg goed is. Dus het komt voor alles tegelijk. En dat is ook wel heel leuk, vind ik.
Dat ga ik goed gedaan. Dit is onze bestellijst en er staan appeltaart, mosjoetaart. En reken jij ook wel eens af? Soms. Ligt eraan of dat mag. En dan helpt Wilco of Meloes me helpen met afrekenen. Hey, het is best veel. Ja. Is hartstikke veel afwas. Ja, super. Ben je blij mee met veel afwas? Ja, hoop ik. Wil je bij mij dan ook thuis komen afwassen? Ja hoor, kom allemaal nog goed. Die aan het kleuren bent.